Hallo allemaal, laten we oefenen met Salam Kitsana. De buik van Jan. Dit is Jan. Jan eet veel. Jan is dik. Jan heeft een buik. Die buik is ook dik. Jan weegt te veel. Op een dag zegt Jan: ik ben te dik. Dat wil ik niet. Ik eet geen vet meer, ik eet geen snop meer, ik eet wel fruit. Ik loop en ik fiets, ik werk in de tuin, ik zwem elke week. Jan loopt en fietst, Jan zwemt elke week. Jan eet fruit. Nu is Jan niet meer dik. De buik is weg. Jan is dun. Heel goed, Jan. Nu is Jan beter geworden.